Vanavond zijn we in Sint-Geertruid, Sint-Geteren zeggen ze hier volgens mij, voor Blaasriek. En de cameraman, kom eens even met Mitch. Even de cameraman op te kijken, elke keer met kijkt. Mitch Gossens. We zijn hier omdat we weer voor Blaasriek gaan draaien. En de fanfare heeft sinds kort een nieuwe dirigent. Dus als het goed is hij er al. En het is in de Belge, dus ik zal maar Nederlands gaan callen. Kijk, hier is net geverfd, zie je? We hebben nog de verf nog niet helemaal afgeteept. En hij is er al. Nou, het is al een drukke repetitie zo, hè? Hallo. Goedenavond. Goedenavond. Ja, wat een opkomst. Ja, we hebben nog een kwartier. Hè? Ja. Ja, wij dachten dat het hier om 8 uur zou beginnen. Nee. Maar kwart over 8, dat is wel laat, hè? Tot hoe laat? Ja, tot 10:30. Zeg, hoe lang ben je nou hier dirigent? Van begin dit jaar. Begin dit Januari. jaar? Januari. Dus Ja. dat is, je hebt nu een 7, 8 repetities gehad? 6, 7 jaar. Ja. Dan is er nog sprake van aftasten, denk ik, hè? Ja, zeker vast. Ruim 20 jaar van Jos Dobbelstein afscheid genomen. En in de blaaswereld is het dan ook zo. Ik ga op zoek naar een nieuwe bondscoach, wie ze dat ook spreekwoordelijk kunt zeggen. Ja, dat wordt toch wel een opgave voor met Jos een hele goede baan. We vinden het belangrijk dat we op een mooi niveau muziek maken samen, maar we vinden ook dat samenzien heel erg belangrijk. We doen ook neven dat we mooie concerten proberen te geven. Ook een boeteprogramma, waar we veel aandacht in steken. En dan even zien we ook niet vies van een themaconcert of een bijzonder concert met een crossover. Dus ja, dat zoek ze nog in de dirigent en dan weet wel gewoon. Ja. Dus eigenlijk verwacht je zeg maar, dat de dirigent zich een beetje aanpast aan wat jij als vereniging gewend zit. Ja, laat ik zo zeggen, er moet een match zijn, zeg maar. Het komt van twee kanten, dat is ook zo een dirigent, die moet ook zijn 3 kunnen vinden, die moet ook materiaal hebben om met te werken, maar dat werkt over en weer eigenlijk. En hij is Belgisch. Klopt, ja, van over de grens. Dat brengt ook wel het nodige met zich mee. Dat is geen vertaler, dat is zeker niet nodig. Maar wel mooie uitdrukkingen en mooie gezegdes, dus verleer je toch wel. Zeker en vast. Ja, zo is het ja. En de nieuwe dirigent, wie bevelt er? Heel goed. Ja, leuk. In de Belge. Het gaat anders. Ja. Wat is er anders aan de Belgische dirigent en de Nederlandse dirigent? Hè? De repetitie neem je in een dialect. Of ja, hier kan het niet dialect tegen ons, hier kan wel een dialect onderling. Wij is er niet van een Belgische dirigent veel anders dan een Limburgse dirigent of een Nederlandse dirigent. Ja, hij repeteert heel anders met ons als een vorige dirigent. In die zin dat ik het gevoel heb dat we veel meer dieper repeteren. Neemt er soms echt stukjes uit, over dan echt aan repeteren, verstemmen veel meer. Adem is veel dieper in. 1, 2, 3. Nou, niet slecht. Jij zit al een tijdje lid en je hebt dus al best wel dirigenten versleten, zeg maar. Dat kun je wel zeggen, ja. Hoeveel? Maar ik even een stuk of 5, 6, zeker. Deze dirigent is nu nieuw. Dus wat betekent dat voor de club? Eigenlijk bied ik een nieuwe start. Want het worden in mijn ogen worden bied ik in zakken allemaal. Jos is 20 jaar hier geweest, heeft goed gepresteerd met ons, zeker op het WMC en Bonconcours. Maar daarna is het wel een beetje ingezakt. En dit is eigenlijk een nieuwe motor. Hè? En dat merk je ook in de vereniging zelf van de leden. De opkomst is in mijn ogen beter. En men is weer echt aan muziek aan het maken. Gewoon al die punten zo aan muzikaal proberen te denken. Hij pakt het in mijn ogen wel heel goed aan. Ja. Hij liet iedereen spelen. Hij moest eigenlijk de beste hebben wat bij de club was. En die is wel, in mijn ogen wel sowieso de jongste wat erbij was. En hij heeft het op een repetitie heeft dat zeer goed gedaan in mijn ogen. Er zijn nog verenigingen, is een dirigent nog veel langer dan 20 jaar. Of dat goed is, ja. Bij de eigen vereniging wel, bij de andere machine eten. Ja. Je moet alleen oppassen dat het niet gaat inzakken, inkakken. 1, 2, 3, 1. Wat maakt jou zo speciaal voor deze club? Ik denk dat ik
met iedereen om kan. En ik probeer er ook het beste van te maken om de sfeer goed te houden, maar toch hard te werken. En dat kan niet alleen op de repetitie, maar dat moet ook na de repetitie aan de toog. Dus, Ja, want jouw voorganger, Jos Dobbelstein is het, hè? Die heeft hier 700 jaar gedirigeerd, geloof ik, hè? ja, toch zoiets denk ik. 20 jaar dacht ik. Hè? Merk je dat er een voorganger is geweest die heel lang dirigent is geweest? Ja, dat merk je altijd. Hè? Ja, er zijn dingen die je dan anders wilt, wat soms wat moeilijker is, dat ze al zoveel jaar gewoon zijn. Hè? De eerste bevindingen? Ja, supergoed. Het is muisstil onder de repetitie. Dat ben je niet gewend? Of? Ja en nee. Ligt echt van kous tot kous af. Nu, daar wordt ook gelachen. Hè? Dus ik moet niet allemaal heel serieus zijn. Dus, En dan lachen ze ook om jou? Of? Ja, tuurlijk. Zo houden. Het is mooi hè, trombones die zacht klinken. Is er iets wat hem uniek maakt in zijn manier van dirigeren of uitspraken, stopwoordjes? Ik vind alles stof. Alles wat voor is stof. En mooi en leuk. Ik vind het heel fijn. Eerst keer als we het doen, zetten eerst dat het heel tof wordt en dan gaat je zeggen wat gaat minder goed wordt. Dus we geven ons eerst positieve bekrachtiging voordat het ons gaat kritischer gaat beloren. Dus er zit heel veel tof. Ik vind alles tof. Ja.